Nou gebeurt er van alles deze dagen in Haas. Wat een heel soort organiseerd wordt. Een heel soort mensen op een lap voor dit event. En weet je dan net zonder kennen, dat is bij alle evenementen zo, dat is de vrijwilliger. Of net, Simone Scheffer? Nou, Miranda, het spijt me, ik heb eigenlijk net was zo saist, maar ik stap nu in een golfkarke. Ik neem aan dat ze toen de vrijwilligers hier is, want die rieden, tenminste de gelukkigen onder haar, in zo'n golfkarke hier terug gaan. Ze hoe de Willemshaven naar de Industriehaven, omdat het natuurlijk hele einden binnen en er moet heel wat gebeuren. Peter, start de motor. Nou, dan geef je. Ja, begin. Dit is Peter Dijkstra, hij is vrijwilliger bij de organisatie. Nou, daar gaan we. Walden Beach, mooi. Ja, maar Trorrieden, hè Peter? Ja, het is Doet hij het? Doet hij het? Dat is een benzine, dus dat trilt altijd wel. Die riet normaal altijd op een elektrische. Ja. Dus dat is eigenlijk wat stiller en wat gemakkelijker. Ja. Ja. Dob is vrijwilliger hier Ja, bij de klopt. Tall Ships Races. Ja. Waarom? Wat wie voor jou de aanleiding om hier vrijwilliger te worden? Nou, ik heb altijd, Heerenveen heb ik 2 jaar op het terras ervaren. Dat is een schip uit Haas. En zo ben ik een beetje in die boterboel. Dat vond ik altijd wel leuk. En toen stierde een keer in de krant dat ze voor de Tall Ship Race dus vrijwilligers zochten. En daar heb ik me voor omhelpen. En zo ben ik er teruggekomen. En wat doe je al hier? Nou, ik begin maar om jelle wachten ben ik op kantoor hier in Haas. Dan zwaar ik ervoor dat iedereen dus een portofoon krijgt. Tenminste de meesten van de organisatie. Die deel ik uit. En dan is het meestal nog even wat dingetjes op. Heel mooi een golfkarken of bij een skip even wat dingetjes brengen. Of wat skippen, even van die meesten. Nou ja, en dan krijg ik maar vaak wel eens even een melding van het hoofdkantoor, Peter. Er is een bejaard vrouwtje, nou die is slechter been. En dan riet ik het vrouwtje even bijvoorbeeld vanaf de parkeerplaats even naar een bootje daar wat ze beschermd willen. Door komt dus ik een heel soort mensen in. Wat zijn hun reacties op dit evenement? De reactie is hartstikke goed. Ja, alleen je hebt nou de laatste paar dagen dat er net zo volle schepen iepen binnen voor bezichtigingen. Nou, je wordt net zo vol, want ze vertrekken dus morgen al hier weg. Dus ze hebben dan een wisseling van de bemanning. En ze moeten hun schip kleermaatje van de vaartman weg. Want ze zijn natuurlijk man van huis. Ja. En dus dat moet al geregeld worden. Wel oppassen, Peter. Het is wel manoeuvreren hier trouwens, hè? Ja, het is het lastig rijden, want ik heb dan zelfs een elektrische, dus die is hartstikke stil. Ja, en de meesten die jaren dat net. Nee, en dan nee, kies je wel eens toetreden, maar dat doe ik net zo gauw. Want dan schrikken ze er wel van. Even hoe dat vrijwilligerswerk nog, is het hier goed bevallen? Best, ik vind het hartstikke mooi. Tak het hier maar weg. Daar kom hier. Het is een hele organisatie. Ja, ze geloof dat ze hadden 3 jaar mee bezig geweest om dit al je kleer te krijgen. Dus, nou. En wat heeft de hest op die Thalassa mooi vindt? Ja. Wat heeft mooi Tall Ships? Wat vies is zo mooi hoor. In het begin wist ik er net zo volle van. Maar toen kwam ik een ontmoeting met de Thalassa dat ik als bemanning wat mooi koen. En zag ik een beetje in die Tall Ship. We komen nou langs een Chanticoor trouwens. Dag mannen. Dag. Nou Peter, tegen dank hè, want het wordt hier echt heel lawaaierig. Ja, best. En nog een heel soort succes die laatste dag. Dankjewel. Gas erop. Tommy. Hartstikke plat. Ja, we kunnen super zwaaien. Mooi. Ja. Nou, mooi. Misschien riet hij ik wel van de Willemshaven naar de Industriehaven. Want hier gebeurt dan een heel soort verzels. Maar op de Industriehaven de Lightback ligt het schip van de marine. En ik dat oren Russische schip de Mir. Oftewel, waar Simone Scheffer hield ik weer loslitten in Haas. Het weer zit wat teugen, hè? Ja, maar want het zijn zulke mooie dagen. Nou. Dat gebeurt 1 keer in je leven hier. Huh? We hebben de visserijdagen wel, maar dit is toch ook weer wat aparts. Heerlijk. Genieten. Nou, daar sta je dan. Ja, een beetje goede fatsoen. Ja. Zeik nou te regenen. Is niks aan te doen. Ja, komen ze helemaal uit Zwitserland voor de grote boot en verregenen ze.
Nou, dat is Ja. toch sneu. U komt helemaal uit Zwitserland. Ja, die komen aus die Schweiz. Ja. Aus die Schweiz. Ja. Für die Tallchips. Vor die Tollchips, ja. Also Und schwedische dann Verschauung. regnet es. Und dann regnet es, ausgerechnet heute. Do you like working on this ship? Yes, I like it. Why? It is my life. My father is navigator. My grandfather. It is family profession. Tradition, yes. Ja. Jij zou dit ook Weet je wel wel? willen? Ja, heel graag, tuurlijk. Wie Nou, niet? even een gesprekje. Ja, precies. Nou, wel wat sneu dat al die beziekers dan verruinen. Maar ja, goed, dat in het oor. Dat hij op zee denk ik wel eens. Best wel zeeziek West, Frida? Ja, helaas Ja? wel. Ja. Vertel. Ja, de eerste keer ben ik best wel lang zeeziek geweest, 2 dagen. Omdat, nou ja, ik was best wel koppig. En iedereen vertelde mij van, je moet eten, je moet drinken. Maar ja, Ja. ik was ziek en ik zei, ja, ik voel me niet lekker. Dus ik ga echt helemaal niks eten en drinken. Ja, dan maak je het alleen maar erger. Goed eten Dus en drinken. een tip is wel een inderdaad. Ja. Gewoon blijven eten en drinken. Helpen pilsjes, zeeziek. Ja, het kan wel een beetje helpen. Het verschilt een beetje, maar het legt eigenlijk gewoon alles een beetje plat. Dus je wordt een beetje suffig van. En Oh ja. dan ga je goed slapen en als je dan wakker wordt voel je je sowieso altijd beter. Dus, Oké. maar het helpt wel een beetje, ja. Hij is En er het pil helpt bij? ook voor, zeg maar, mentaal helpt het sowieso. Want je Dat je denkt, denken. ja, maar je bent er niet meer zo bang voor en dat is al de helft. Dus dat is ook goed. Ja. Kijk jij dat ze trouwens hier in Hazen uitverkocht binnen, de pilsjes? Echt? Ja. Ja. Is er pilsjes bij niet? Nee. Ik net, nee. Paracetamol. Paracetamol, ja. Nou ja, dat Nou, helpt dat vast wel. ik wel, denk ik. Een Hey. shuttle. Wat komt er nou vooral zien als mentor on boord, hè? Als het echt moeilijk wordt? Wat zijn die momenten? Ja, er zijn wel verschillende dingen die kunnen zijn, maar het mooie aan zo'n schip is dat, wat Frida net zei, je kan er niet af. En ja, dan kom je elkaar tegen. Ja, er is geen andere manier. Ik bedoel, je kan 40 meter weg en dat is het. Dus ja, dan heb je wel eens mensen die elkaar tegenkomen, maar je moet het ook meteen uitpraten. En het mooie is dan dat... ja, er komen eigenlijk de mooiste gesprekken ook. Want je zei ook, je moet wacht lopen. En ze noemen dat ook wacht. Dus er zit ook, ja, er zit ook wachten in natuurlijk. Je moet die tijd op een gegeven moment doorkomen. Want het ziet er heel leuk uit dat het op die filmpjes en klimmen Ja, en super doen. romantisch. Ja, en het is ook Ik heel ben leuk helemaal werk. enthousiast. Ja, dat is ook heel leuk werk. Maar er zit ook best wel wat uren tussen dat je gewoon eigenlijk moet wachten. Je Ja. moet gewoon wel opletten. Maar dus dan kom je met elkaar in gesprek. En dan... Marcin, hoe vond doe je dat? Wacht erin? Ja, hangt van de grootte van het schip af. Maar ja, nu hebben we geloof ik wacht van een groep of 10. Ja, zoiets. Maar Dan kom je elkaar echt zien. En je komt jezelf ook zien, kan ik me voorstellen. Heb je dat ik zou ervaren? Ja, wat ik al net zei, je zit natuurlijk op die boot en je kan nergens heen, geen telefoontje. Dus dan begin je ook na te denken. Dus dan ja, leer je jezelf kennen. En wat ik ook al zei, na 2 dagen dan ben je zo, nou ja, je leert elkaar zo snel kennen. Dus dan is praten ook makkelijk. En wat ik vooral heb geleerd, achter iedereen zit wel een verhaal. Dus nou, dat is ook heel leuk om iedereen's verhaal te horen. En, Wat bedoelst, wat voor verhaal? nou, een bijvoorbeeld qua voorbeeld nemen? studie of wat die persoon heeft meegemaakt of wat hij al heeft gedaan in zijn leven. Want de leeftijdsverschillen natuurlijk. Als je 16 bent en er zit iemand van 24, die kan al de hele wereld over zijn geweest of ja, noem maar op. Dus Ben er vaak ruzies aan boord? dat valt eigenlijk wel mee. Maar Je het bent is natuurlijk ook, heel je hebt ook aanwezig. best wel veel tijd natuurlijk. Dus je gaat ook echt naar elkaar luisteren. Het is niet alleen, hè, soms weet je, heb je met Facebook en zo, dan heb je dit is leuk en dit is leuk en dit is leuk en je laat het mooiste zien. Maar als je langer met elkaar praat, dan heb je natuurlijk... Kom ik de minder mooie kant? Ja, maar ook wel wat iemand dan bijvoorbeeld echt blijkt te willen of zo. Daar komen sommige mensen dan achter. Alle Dat is laagjes altijd wel heel binnen leuk. wat aan. Ja. Ja. En liefde aan boord? Jij bent bij Juster? dat was stelletje. Een heel soort liefdesverhaal. ja, dat gebeurt ook wel, ja. Ja? Is daar hoe mooi praten? Nee, ik niet, maar ik heb het wel allemaal zien gebeuren. En zo Ja. verkering. Nee, ook dat net. Nee, dus de lezenkasten daarvan. Ja, misschien wel. Daar heeft Jantje nog wel een leuk verhaal over. Oh, In 2011 was mijn eerste keer, was Jantje ook mentor. ja. En we deden een krant op de boot. En nou ja, Jantje had een verhaal gemaakt over de appelwacht en de kersenwacht. Want het was een jongen en een meisje van verschillende wachten. Dat ze zouden gaan trouwen, dus toen hadden ze de krantjes uitgedrukt. Dus toen was iedereen op de boot aan het lezen van wie zijn dat dan. En nou, daar kwam dus een heel verhaal omheen.
Ja. Vonden de mensen zelf niet zo leuk, maar we hebben er wel heel hard om gelachen. Ja, maar uiteindelijk komt het altijd wel weer goed. Maar we hadden inderdaad wel een verhaaltje van gemaakt. Ja, en het was nog wel een stelletje geworden, geloof ik. Dus, dus, niet meer, maar op de boot wel. Nou ja, de boot was leuk. Het Blonskofke proberen, dat is toch wel vaker zin dus. Ja, je ziet het al gauw. Je bent al op elkaar aangewezen, dus je komt ook gauw weer in de diepere gesprekken. Dus er komen natuurlijk ook meer stelletjes uit. Dat vind ik altijd wel leuk om te horen als je mensen 2 jaar later, soms zie je ze nog samen. Dus we komen elkaar nog weer vaak zien letter. Als je een beetje verslaafd bent aan de races, net als Frida, dan kom je elkaar wel vaker tegen. En we zijn nu zelf ook een beetje bezig om dan een soort vereniging op te richten. Dat iedereen die vaker mee wil, een beetje bij elkaar kan blijven. Dat we zeg maar zo de winter elkaar door kunnen helpen en een reunie organiseren en zo. Dit wordt een hele clan, hé. Ja, ik denk het wel dan. Ja, Lieke vindt het wel. Ja. Als je het wel, hoe het bevalt, en dan kan ik altijd nog ontsluiten. Ja, er is iets van, ik moet eerst die weekend terugkomen. Dat is met Sjen hoe het is. Heeft er wat doel eigenlijk, de maritieme vracht? Nee. Ik zit zelfs in de detailhandel als verkeerper, dus ja. Nou, misschien is je nou wel heel wat oors. Misschien zit mijn hele wereld voor oren. Ja. Met shuttle. Ja. Wat ben nou tips die je hem Jan kennen had? Die goed eten dus. Ja, precies. Met Cecily gewoon eten en drinken. En voor de rest, gewoon lol maken. Ja, dat doet hij al. Maar dat gebeurt meestal wel. Ja, gewoon genieten. Ja. Het wordt altijd wel tof. Ik denk, ook als je een keer een beetje minder voelt, het gaat vanzelf over. Dat is ook wel waar. En dan voel je daarna, wordt het alsnog de trip van je leven. Dus ik zou gewoon genieten. Komt helemaal goed. Dat hoe dan ik de trip van Zieleven. Dat boek steeds. Als je nou je nocht hebt van al die talships die je leest en je wil even wat oors in, dan keer je naar de Willem Barenswerf. Want daar is de Kunstenaarssociëteit van Haas Zilt ondergang met een expositie en hier heb ik alles te krijgen met Willem Barens. Al deze kunstwerken zijn gemaakt naar aanleiding van bijzondere namen die in het schip voorkomen, in de Willem Barens. En dat zijn allemaal vreemde namen die niet direct de duiding daarvan geven, maar die dus door de kunstenaars vrij zijn gebruikt om op te associëren en hun beeldend werk op te maken. Neem eens een paar van die woorden. Nou, apostelen, het soldatengat, een deutel, een gekknie, vingerlingen, een zwieping. En dan heb je nog de bolwulven, de bovenblinden. Er zijn zo'n aantal van die woorden die in het schip bestaan en waar vrij op geassocieerd is. Prachtig, mooi. Het is eigenlijk een rustpunt in die enorme drukte om ons heen. Je hoort het wel, maar hier heb je even de rust om iets goed te bekijken. Klamaaien, zegt het u wat? Het klinkt heel spannend, maar ik heb er nog nooit van gehoord. Nee. Het klinkt zo van graaien of zo. Een beetje, ik weet het niet. Nee. En wat hebben ze ervan gemaakt? Ja, daar zat ik net naar te kijken. Dat vind ik wel heel spannend. Inderdaad een soort vogeltjes zie ik. Met hele grote poten die zo kunnen doen of zo, hè? Ja. Dit spreekt natuurlijk voor zich. Het is een hele duidende afbeelding. Het ijslandschap, het schip wat erin vastloopt. En dat is natuurlijk de tocht van de Willem Barens. Hè? Die jongens die daar in dat ijs vastraakten en met hun kleine bootjes aan de wal moesten komen. Wat zijn de reacties op nota? Ja, fantastisch. En ook heel verrassend. En juist die combinatie van dat schip wat daar gebouwd wordt en dan de overgang naar de kunst. Maar het is wel een hele logische overgang. Dat is wel, mensen zijn heel verrast van wat er hangt. Het is kunst, hè. Dus, dan heb je een paar museumbezoekers die het wel leuk vinden. Maar de meesten zullen de schepen bekijken. Esther Wermers die heeft deze gedichten gemaakt met de foto's erbij. En deze naar aanleiding van de bolwulf. De bolwulf? Ja, zij associeerden er ook meteen een of ander beest bij. Het heeft natuurlijk iets wolfachtigs misschien. Maar een bolwulf is ook weer een stuk hout. Het is gewoon een stuk hout tussen de overgang tussen de achterspiegel van een schip en het bovengedeelte. Een bolwulf huilt.
De keukenkachel loeit. Vroeger, alle doden in hen roepen maloten onder gladde lakens. Dwalen door velden, drijven tussen waterplanten. Alleen slentert hij over de vlakte. Sierlijk pletst het waterhoen. Hij verandert zijn tred. Nou, we weten intussen hoe het er hier uitziet in en om haas heen. Maar hoe is dat vanuit de lucht? We hebben een paar luchtbeelden en die kunnen we nou even zien. Prachtig zucht dat eruit. Hey Wander, we zijn haast om de eind van de uitsturing. Dus wij wonen daar eigenlijk maar richting de Artemis hebben. Ben je er klaar voor? Ik denk het wel. Ja? Ik heb mijn koffer en mijn tas kleerst. Wat is nou het belangrijkste wat je in die koffer hebt? Ik denk toch wel een regenbroek en een lezen. Ja, liep het mij heel verstandig. Zeker maar dit waar. Maar ik wil die toch een zonnebril mooi aan. Dank wel. Dan hoop ik dat het mooi waar hebt. En dan wil je direct foto's van zien, hè? Ik kan wel even mailen of zoals wat thuis bent. Stuur ik die wel op. Oké, nou die komt eruit, Simone, vangt die op. Dolly. Goeie reis. Dank wel. Praten wij nog even verder. Hoe vaak heb je min waar mooi maken op zee? Ja, wel een aantal keer, ja. Is dat ik heftig? Ja, tussen de eilanden hier, Terschelling en Vlieland, er zit wel wat stroming. Dus dan merk je het toch wel behoorlijk. Maar ja, dat is op zich niet heel heftig. Maar in 2012 ben ik van Spanje naar Ierland gegaan. Ja. Toen hadden we wel een kleine storm. En daardoor moesten we ook een dag later weg, omdat het toen echt nog te heftig was. Dat we, dat hadden gezegd, de kleinere schepen blijven eerst nog even. En dan kunnen jullie als het rustiger is, verder varen. Toen zat ik op een grote schip en dan hebben wij tijdens die reis hebben we 3 zeilen gebroken of zo. Ja, dat is wel een beetje scary. Zo. Ja, maar de bemanning die is er ook gewoon op getraind om die dan weer gewoon te kunnen repareren en alles. Dus dat leer je is er dan net een moment dat je denkt van, oh, dit voetbal is ik vind het vooral moeilijk in het begin, want dan ken je de geluiden van het schip nog niet. Dus als je steeds op hetzelfde schip vaart, dan weet je wat het aan kan en dan ben je gewend aan het geluid. Maar als je op een nieuw schip zit, dan hoor je allemaal nieuwe dingen en dan denk je in het begin, maar na een paar dagen dan ben je daaraan en dan vertrouw je de bemanning. En dan, ja, dat vooral ook. Je hoort natuurlijk van alles, maar ik heb altijd wel het vertrouwen in de bemanning dat het goed komt. Ja, en zo niet, dan hoor je het ook wel, neem ik aan. Dus het zal altijd wel goed komen. Hey, en wat doe je als je nou dan ergens in een vreemd land binnen en je gaat een onval? Hoe ziet dat eruit? Ja, dat is eigenlijk wel leuk, want dan heb je net, als je dan voor het eerst aan wal gaat, dan heb je echt een ontzettend groepsgevoel. Want dan heb je wij komen van onze boot af en dan gaan wij eens even kijken hoe het daar is. Weet je? Dus ik vind dat heel gaaf om te kijken. Maar ik ga wel het eerste ijsje eten. Ja? Ja, dat doe ik altijd als ik van de boot af ga. Waarom? Ja, weet niet, het is ooit een keer traditie geworden. Soms is het heel moeilijk, want dan heb je alleen maar, ik zoek altijd wel echt lekker ijs, maar soms dan kom je in een van de mini plaatsje en hebben ze niks. Maar ik weet niet, vind ik altijd leuk, dan doen we dat in. Hij is nou een soort schoen van de vrouw? Ja, ik ben naar Noorwegen geweest, naar Zweden, van Spanje naar Ierland, naar Londen en nu dus weer naar Noorwegen en Denemarken. Oké, dat is nou, ik ben trouwens heel benieuwd hoe het Wander vergeet. En volgens mij is hij nou in de veilige haven van Simoonskeffen. Nou, het karken is onkaam. Wander is hier. Wander, de koffer stiet er nog. Dan was de koffer net vergeten, hè? Wander pakt zijn koffer, die is klaar voor de reis. Heid en Mem, kom er eens bij. Want dit ben de Heid en Mem van, kom er even naast Wander staan. Want hij stiet hier nou voor zijn reis. Wat vind je hem ervan? Ik vind het prachtig. Ja? Ja, lijkt me hartstikke leuk. Is het net spannend dat je zo'n sageen liet matten, de woeste baren op? Nou, hij zou het gewoon net. Nou, ik vind hem nog vrij jong. Valt mij. Ja? Ja. Maar vind ik spannend, want je zei een krekje, maar ik hoop net dat het hudder begint te waaien. Nee, het mag net storming in. Nee, dat net. Dan sliepen we hem meer, hè? Dan sliep je hem net. Nee. Maar dat hij zijn kans krijgt? Hartstikke leuk. Altijd wan.
Heen wat mee varen, dat hij dit wil? Nou, we hebben wel eens vaker vingen op binnenwetter, iets van Marnesa, maar net op de Noordzee. Ja, het zit in de familie. Het zit wel in de familie. Ja, voorouders bij Scootsie-zielers. Aha, dus het ziel zit hier wel wat in het bloed. Ja, het is ergens alleen nog voor wetter hier. Ja. Wat zit er nou in de koffer, Wander? Van alles en nog wat. In mijn Rijnkleen en lezen. Nog meer kleen voordat ik wolwierd zou worden. En hier heb ik nog een mooi flesje Berenburg. Een beetje Friesland meenemen naar de Noordzee. Oké. Dat zult al wat wezen. Ja, en zonnebrand. En zonnebrand. Nou Wander, we rennen een stukje maar die maai, hoppakee. Haait hem met mijn tuut? Ja. Oh, krijgt hij net hier zijn tuut? Simone Zwart, het wel voor familiegevoel. Dit zijn de echte mannen, hè? De zeebonken. De man, ja, om elkaar geen tuut. En daar giet Wander. Eerst hoe de Eendracht en dan naar de Artemis, want die leidt er njonken. En dan heb ik hier nog, Wander, een behouden vaart. En dan heb ik hier nog 2 vrouwen staan achter mij. En dat is Nienke Haarsma. En waar is die mijn naam, Nienke? Welmoed Mintjes, mijn orenvriendin. En wij gaan te jaren van de omroep mooi op een talship om verslag te doen van de reis. Op welk talship ga je mooi? De VH Gambleby is een Zweeds schip. Mooi Noorden, Fin, Zweden en de Nederlanders. Het is een hele ondervinding. Ja, het lijkt me echt spannend. Ja, ik wil een beetje zenuwachtig. Want ja, hoe zult het op zo'n schip wezen? Zeeziek en geen telefoon bij je vanzelf. Maar we hebben er een heel soort zin in en komt vast helemaal goed. Ja, ja. En wat zou je doen voor de omroep? We zijn elke dag even op de radio, maar dan jou weer een verslag van wat is er gebeurd, wat heeft deze dag gedaan, heeft een wachtroen of iets sieren, wat heeft die. En we houden een blog bij dat elke dag op omroepfriesland.nl te bezinnen is van mensen om de dag in te nemen. Oké, ik die. En die, wees ik een behouden vaart op de Vega. Het was stoere vrouw, ik ben super jaloers. En wat jij er bij talships, wat jij er bij de zee? Shanties. En die staan ook leer voor u. Het zijn de boetzoekers uit Sint-Anna. En ik moet er een bij zeggen, het zijn Shanti en Bellet lieten die ze meiden. En nevens mij is het I Am Sailing. Kom maar op, man. I am sailing stormy waters to be near you, to be free. I am flying like a bird across the sky. I am flying, passing high clouds. Het is wel een prachtig mooie manier om aan boord te gaan, of net, dames? Nou, hield eigenlijk ik een beetje voor Jim, want Jim en ik heb voor Jim nog een omroep Friesland bril. Ik hoop dat Jim een hele goede reis heeft en mooi waar onderwijs of roegestwarmen. Geniet je ervan. Bedankt, Jim de Wien. Dit wie Simmer in Friesland, Talship Races 2014. Morgen ben ik nog op de laatste dag hier in Haas op radio, televisie, internet en jongens hier vanuit deze mobiele studio. En dan ik mooi prachtige beelden van de sail-out. Gezellige jongen.